prinsessen die hoeven van willen leren en die voor dit jaar wederom willen inzetten als hoogheid. En we hebben ook terug de eerste hint. En dat is dat de nieuwe hoogheid, die woont al jaren in Zwanen. En we hebben goed gekeken naar het verleden. En we hebben een van de Bekker als prins gehad. We hebben prinses Sharon, prinses Lotte. En ik zie het in de verte, komt de nieuwe hoogheid al aan. En dan zou ik Ger de tweede hint willen zeggen voor u. Onze prins kunt niet goed wilder. Temptation! Het werd een prins inderdaad. En ik zie dat onze nieuwe hoogheid, ik heb het al een beetje verklapt net, dat is een prins. Is Binahi. En de laatste hint, die wil ik van geven, is dat onze nieuwe hoogheid, die is van oorsprong uit Reuver. We hebben niks aan denk. Nog een paar meter en dan zoomen we, dames en heren. Ja, dames en heren, is Tony met de nieuwe hoogheid van 2020 op de spanning. Sprakeloos is dat. Dames en heren, hier is terug de hoogheid van 2020. Prins! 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 Wacht eens even, wacht eens even, wacht eens even! Dat hebben we al gehad. Deze is nog eens geweest, weg met hem! Kom maar! Dat hebben we al een keer gehad, weg! Van het podium af! Kom maar! We hebben gekeken naar die aardprinsen. Kom maar! En de Bekker! Weg met de Bekker! De laatste hint die ik wil geven is dat op het moment dat onze nieuwe hoogheid, onze prins, de hoogheid kunt vanuit het veer richting Bezel. En dames en heren, de oplettende kijker hebben misschien al gezien. Dan kunnen we op het podium. Jowit, en ik moet schamen. Jowit, het Roets en Kessel. Het Roets en Reuver. En hij stuit voorspanning terug, want hij weet ons in de hoogheid. Dames en heren, de prins van 2020, prins! Ho, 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 stop de muziek. Oh, die hebben we al gehad. We kunnen hier André met een podium af, man. We willen toch in de prins dat hier al 100 keer is geweest, kom. We hebben eerst een Wermenbekker en nu een Wermenbekker. De laatste hint hebben we gegeven, wat doen ze met onze prins? Onze prins is Bob, de voetbal die is slecht in zwemmen. Je moet zwemmen met Roets en Kessel en een Reuver. Dames en heren, wat ik doe, wat ik huren. 3, 2, 1.
vriendelijk of niet? Ja, voor degene die hem niet kennen, ik heb je dat Horst niet voorstellen, maar Harry zou je snel willen voorstellen. Ja, dat wil ik. Ik ben Harry. Harry Kessel, moet je hebben. Zonder vuil die niet kennen, denk ik. En ja, wat moet ik zeggen? Gewoon er een feest maken, of niet? Laat de kappen open! Hoi, we hebben doorgaan met het feestje, want het is goed gelopen, de kop is eraf. Lekker proosten, joh! Van de bekken naar de warme bekken, dan toch weer aan de bekken. Ja. Hoi, ik denk dat we verder gaan naar het feestje, want dat is zo die nummer is wat te horen en alle felicitaties en ontvangstjes nemen. Ik denk dat het goed is dat zo heel even die adjudant is voorstellen of opgeneerd. Ja, Protocolwijziging. We gaan eerst even het een en ander bieden omdoen. Dat was redelijk wens, maar dan niet helemaal. Breng eerst het glas even leeg. Jij doet zelf. Oh, jij bent het. Jij doet het zelf. En we beginnen met het belangrijkste. Hetgene hoe ze met ons opvallen. De steek. Wat een merkje. Het volgende, we hebben een paar kalkoenen leeg getrokken. Maar we hebben ze toch kunnen hebben. De verre. En tot slot, hetgene het belangrijkste. Dan kent ze met vijgen minigek. Nee, dat is een houten vloer, dat heb ik gemerkt, dat gaat kapot. Dus pas er een beetje mee op, maar dat is het belangrijkste. De scepter. En daar staat hier weg een vol naar, dames en heren, onze nieuwe PlanStation 20, Harry de Eerste. En ik denk dat het nu altijd is net een kleine planningsprobleem, maar dat is nog altijd dat zo die adjudant is voorstellen. Hey, dat ding is goed. Ja, godverdomme. Oh, ik geef tegen de microfoon, hoe kent ze het beste, dus hoe ga je ze voorstellen? Succes ermee. Nou, we gaan met de eerste beginnen. Het zijn twee jongens wat ik heb gekozen. Ook al heel veel uit de bier met hebben gedronken. En op een vet bij de koe, dat is even begonnen. En de eerste, dat is Huub Wikke. Ja, maar jong. Ja. De tweede, ja, die heeft ook een functie in de vereniging. Dit lekker. Die moet zich nog heel even omtrekken, dat is de voorzitter van de vereniging. En dat is, ja, Patrick Kessel. En dan denk ik dat het al tot nu compleet zijn. Heb ik nog een derde? Dat is wel nodig bedankt. Dat is, ja, Sien van Noorden bij mij zeggen ze. Dus als er een zijde niet kent wat hij nog eens kan brengen, dan is de derde, dat is Torsten. Oh, dat is toch Dat is een verkeerde jas aan, joh. zelf, hè? Ja, dat zijn de mannen hoe je bent genomen en de rest natuurlijk ook. Ja, voor dat iedereen niet gaat kussen, dat is zo'n 100 zo'n vrouw die allemaal kusjes krijgen, denk ik dat we eerst even met het nummer gaan afsluiten, het officiële gedeelte. En dan kunnen we ons de kop eraf gaan zoeken. 20 op 1. Of 3 of 4. We hebben er maar 2. Maak verder niet goed. Oh jee, nee. Patrick, er is er ook 1 en niet zo. En dan denk ik dat we met z'n allen met gaan doen. En nog 1 keer applaus voor onze nieuwe prins. Oh. De hele in de sproeit, dat is hij niet. Oh, je hebt zo in de sproeit, joh. Ja, dat heb ik.
Dit is een korte maar krachtige. Deze bekker kent geen bekker. Ik ben Hark Essels, woonachtig in Dwame. En ik heb het genoegen om nu de voorganger te zijn hier in Dwame van de Fopmutten. Oké, ja, en nou, de bus naar de gekomen, maar wie lang van tevoren kreeg ze dat te huren? Ja, volgens mij was het november. Dus ik heb er lang moeten zwiegen. Dat is best moeilijk voor mij, ja. Dat kan ik me voorstellen. Ja, dus hij is er natuurlijk niet alleen bij. Je hebt ook nog mensen meegenomen. Dat zijn die adjudanten. Stel die eens even voor. Ja, ik heb 2 adjudanten neven me staan. En ja, dat is heel lang geleden, wie de koe nog bestond, hebben we samen met vet gezegd. Dat zijn allebei leden van de vereniging. En die denkt van, ik ken het niet zonder doen. Dus dat is Patrick Bischops. En dat is Huub Kwikke. Oké, ja, en de spreuk mogen we daar ook nog weten. Mijn spreuk is, deze bekker, die kent geen bekker. Kijk ja, dan wens ik u allemaal een hele schone vastelavond. Maar voordat we afsluiten, heel even, ja, wie vindt je om adjudant te zijn? Wat? Wie vindt je om adjudant te zijn? Dit is voor mij de eerste keer, ik ben nog een keer prins geweest. Dus normaal zeggen ze altijd, als je adjudant bent, moet ze eerst een keer prins zijn geweest. Dan weet zo hoe het werkt, dus dat gaat helemaal goed komen. En ik vind het super. Ja, en dezelfde vraag voor dich ook. Wie vindt je om adjudant te zijn? Ik ben heel makkelijk in. Voor mij de derde keer dat ik adjudant ben. En we brengen hem al toe en we maken hem wegwijs. Oké, dan wens ik u allemaal een hele schone vastelavond. Terug hetzelfde, schone vastelavond. Maar Harry, dat is de beste prins die ze ooit hebben gehad. En ik kan me geen betere bakkers voorstellen, want we denken dat we toch helemaal naar de kloot gaan deze dagen, of niet? Nee, dat moet je niet zeggen van mijn mama, we gaan wel gaan drinken. Ja, dan doen we dat voorzichtig aan. Komt helemaal goed. Ik wens u een schone vastelavond. Schone vastelavond, terug ook. Dat komt zeker goed. Komt zeker goed. Bedankt.